En een stem uit de hemel die zei: dit is mijn geliefde zoon. Hij verheugt mijn hart. Met andere woorden, God is blij met Jezus. God is blij met zijn zoon. En als jij nu in Jezus gedoopt wordt, wat worden wij dan? In hem. Zonen en dochters van God. En dan niet zomaar zonen en dochters van God. Maar dit is de kern, lieve broers en zussen. Geliefde zonen en dochters van God.